Was je daar wat in een deel? Go helemaal, man, kom maar te huilen. Oh, dat viel wel op dat is baden. Nee, joh. Mintjes op die zalklezie. Adamala geono. Maar we leren Jim dan. Als je drôle donatien, on t'est même moeie, puis bien want je cap de différence mais moeie de fantasie. Van we wie een Peter malard. Aan je leren de drie. Ja, wie wat kan moet dan drie kwart te zien. Van we zien. Ja, Louis dat je de? Nou, of veel laten zien me dan. Ja, nou, ja. Veel ik weet niet laten zien wat we die. Ja, dat moet je dan niet meer nou. Blanc me heel repetitura mo. Of mira ver die weet je dat. Ja. Bon, maar nee, van mijn kinderen. Van mijn kinderen. Dira. Omdat dat goed gedaan. Ja. Wie dan televisie op plaat. Ja. Ja, parce que de aanwezig komt zo wel van tonte. Ja, me schrijven Alice. Ja. Dan mag En toen. dan komt zo Marivonig. Guess Marivonig. Een weekend aan de zwavis du disque naar zon en dode is bijna zon dode. Hoe is het? Hoe je het hoort. Hoe is het zo? Maar dan doe je van die skin dat blijf je gewoon dus leiden. Want dus leiden dat blijf je gewoon kasi kanto wat iemand. Blijf je gewoon dat wil je wat rood dat hazen. Nee, dat is niet respectveer, want dat is goed neerend dat is. Nou, goeie kinderen. Dat is dan Lana goeie genie. Adram goeie genie, goeie keer op zo'n gewoon. Maar we lagen aan tonen met rennen, we lagen tonen zo. Ah bon? Toen beschreven, en toen dan kwam zo quarantine. Ja. Maar we willen naar nee, want toen zo willen naar nee. Ja, juist. Ja. Dus ik weet wel, ik heb weer toen. Dan moest je bekleeden tonen met juist gewoon dusjebed. Dusjebed, dan. Nou, dat ik met mijn stand toe de me aan toen. Nou, we willen met laten strapen, we willen met laten nee, waar het. En dan waar het de Lara reis wenn het discne. Kawan was is he was kan was a Lisa, was get a Julia Bernard, was get so a bit de Julia has. De schenken du haar lingua. Was get Julia dus naam is haar lingua. Julia zo wij staan in jail ben niet weer een plek. Ah, here's the gas hier al gaan. Hij moest beteken aan die en hij laat my van te gaan te gaan doen. Daar is je reding te gaan. Nou, waar wil hij? Is het oh ja, meer. Dan vallen heel, dan kan doen, zij bach. Zien ze daar. Oh ja, wat? Dan moet we heel wel gaan. Bidwai, heel weer kan. Oh ja, wat? Heel weer kan. Niet naar een toon daar. Weet je weet wat? Daar, dan zou weer muziek op tam. Die, in de zaal zo bij zaken we leen donatien. Is zo bij zaken arrest. Hier, arrest waar in de zaten een miljoen. O minor do, natana mam point de trias, abezaka o yonte, abestudika venena busina, o do. Agres be disc de han, nilste a tout au jeu, zes pos kwaret, mezao, comme zao han met tout loin. Ja, lo. Ja, wat? Ah, wat tribu ja, kan man wel, enfin, monsieur just dit op het braaf, je heim zaakjes, maar ze wat terde. Ja, en ik heb disc megaret kuskuna. Que pas tout disc megaret. A mi no me mor. Ja, aga vion na hoya kwal, a mem so be trizik be osams. A vion na hoya. A tu wien kanwe. Mais tu welke disc de utiliseer waar leo, man? Na. Dat ook gaan bijna se. Oh ja, oké, no plata. No. Met bijna gaan gewoon zo. Gaan ik moest dus zeggen. Ja, gaan ik moest dus. En ik ga daar naar disc gaan. Ano vila tahe, maar dan hoe je niet horen. Maar dan hoe je niet rawa, toi même zoage quoi. Ag rigos quoi, de reste disque, a même zone, ouais, tant même mort belle rion quoi, so tis na même zone, ouais, ouais. De manière partait noir to, dat is onte de zoete laar in de derde. Ja, zien dat je wat wil toch. Dus amor, me zou je niet, a himmel aan daar daarna, heel hoe je niet. Ja, want de dag na is wel na we tegen laten. Dan moest die was. I'm gonna do. Wie dan play kan niet. Ja. En de begin is beschreven nog waar voor na pewan. Ah ja, maar juist wat?
Maar hoe laat die op nou was daar gewoon en toen ze zo brouwen ja. Gewoon Tom zo. Toen ze zo brouwen ze meer maar toen daar op die dat weer in Doudon de zo daar. Ah ja. Doma amalane de. O invite dans anniversaire in daar was ja. O Jean Clarec guadroni ouais aveste a pista ci sono quella lise. Mira dan meer had la ne Douda. Au moi. Parce que bravo loga bravo ne vigile ne quoi. Mais his I know at the moeder en de sinds we voor de wonen mi leven zo wisten. Ron rien die neure mi leven zo wisten. Ron rien die neure. Mais ma disque ma bidon les van die janta. أولا أجل was كلية sinds de laagbaar heel de zorg laf west. Ja, maar Loin du is get se. Ja. Heel Latina maar neem ze bij za samen spa puur padrina is. Dan gaan we naar het wat is zien je dat. Daar kan het zien. Voor in is bij die plan kan. Toen en dan verder zo'n verder me wippen me schilette ne zo ganin die je dan te drachten me brago do ganin die welde. Mooi weer dan we gaan op bin. Me hoe deze dan vin la. Hoe dat daar kan moet die daar kan moet die. En dan laren toon ze daar maar dat zo'n ze dat toch ma die dolis va. Wat ria kale. Die te jagen die. Gaat die zijn waarheid. Die te jagen die. Gaat die zijn waarheid. Er zijn er even weet man, hè? Niks brouw, hè? Oh joh, bravo. Bos puntos. Ja, maar dat is toch niet zeggen. بالطبع جو قلح أنا يل يا أنور بيجي جلا هندي يا أزي من أيازك دوس الطون جدا دوس الطون يا mi llegué zoisil Dormirem din jamule mi leven winchil Dormirem din jamule Ja, is het dan brouwen. Wie ga je brouwen? Ja, is het brouwen.